Gisteren waren ze de snelste op de baanronde. Het Zwitserse duo Bruno Risi en Franco Marfulli. Marfulli moet het afmaken. Marfulli zorgde gisteren voor een 8.71 en dat was de snelste tijd van de week. Maar 800ste boven het baanrecord. Ja, en ook opmerkelijk, de eerste dagen was het andersom. En je zag duidelijk dat Marfulli wat kracht tekort kwam om hoge snelheid te maken. En kijk hoe snel nu Risi aan de beurt is. Zal wel perfect aflossen, inderdaad. Het raakt moeilijk. Komt niet aan de hand. De wissel net op tijd. Ja, nee, maar... Heel erg nipt op tijd. En kan Marfulli hier misschien het baanrecord aan flarden rijden? 8.63, de te kloppen tijd van Van Zijl. 8.71 is een scherpe tijd. Is de winnende tijd. Is de snelste tijd van de week. Franco Marfulli is de koning van de baanronde in het Kuipke. De brede smile, de cowboy Franco Marfulli. Is 500ste sneller dan Rasmussen en Morkov. 10 punten erbij voor het Zwitserse duo Risi Marfulli. Hier nog eens die wissel. Ja, kijk, hier, dit kostte een baanrecord. Kijk hoe lang het duurt vooraleer dat Franco bij Bruno was. En ze hebben praktisch op de meet afgelost. Dus hij moet nog van veel te hoog die baan induiken. En daar verliest hij natuurlijk die paar tienden van een seconde. Die hem 100ste. Ja, inderdaad, 100ste die hem het record niet doen breken. Van Zijl mag op zijn twee oren slapen. Het baanrecord blijft nog even in Zuid-Afrika. Want de Zwitsers zijn de snelste jongens geweest hier in deze afgelopen zesdaagse. Bevestiging ziet u op het scherm. 8.71 is de snelste tijd van de week. Gemiddelde van bijna 69 per uur. De huldiging van Bruno Risi die zo meteen, die daarnet is afgelopen. Hier ziet u de breed lachende Zwitser van 41. Dit is zijn vrouw die ook betrokken werd bij de huldiging natuurlijk. Bruno Risi, 41 jaar. Een carrière bij de profs die zich zal uitstrekken van 91 tot 2010. Deze helm zal hem van pas komen. Hij is zevenvoudig wereldkampioen. En volgend jaar gaat hij met de motor de streek van de Ronde van Vlaanderen verkennen. De ereronde was machtig om mee te maken. En dan ziet u de collega's met de wielen draaiend de piste flankeren. Risi breed lachend, de patroon.